Ja, dus al die dingen al lang bedacht. En toen hadden we gezegd, nou Limoges, we gingen veel naar Frankrijk in die tijd, Brittannië, het midden van Frankrijk. Met gevolg dat, we zeiden, nou ja, zoiets moet het ongeveer worden. Totdat we daar in Nederlands, of de pasta van de Nederlanders, die ook een huis hebben, let op, 900 kilometer, hè. Ja, achteraf is dat wel veel. Ja. Ja, en toen kwamen we bij Wielweer en toen zeiden we, nou, we moeten toch eens rond gaan kijken. Nou, en van het een kwam toen het ander. We hebben nog geen spijt gehad. En ook heel veel voordelen. Als je uit het westen komt, dan we kwamen toch uit een redelijk besloten omgeving, Bergambacht. Maar ook daar zie je heel duidelijk het verval van mensen onderling. En als je hier toen kwam, nou is het ook minder aan het worden, denk ik. Ja, dan zie je het plezier van de mensen. Ja, ze gaan dingen doen die wij in het westen helemaal niet willen doen of kunnen doen. En dat is hier heel normaal. Ja. En dat is onder andere met carnaval. Niet dat we nou zo'n carnavalvieren zijn, maar dan zie je de gezamenlijke inspanning om iets te doen. En dat had je daar natuurlijk niet. Hè? Nee. Dat was allemaal apart. Daarbij komt ook nog een keer dat de mensen dus een beetje moeilijk met elkaar omgaan. Als je niet bij het clubje hoort, dan wordt het moeilijker om erbij te komen. En dat hadden we natuurlijk al lang ontdekt. Maar ja, je woont daar en ik werkte in die tijd nog. Ik was ook nooit thuis. Zij wel. Later zei ze, ja, maar zo is het nu. Ik zei, oh ja, dat is toch even anders. Ja. En we hebben daar helemaal geen spijt met. Hele rare dingen hebben we meegemaakt toen we hier kwamen. Daarbuiten op de camping was het natuurlijk gezellig. Maar gewoon toen, bij die winkel, die broodwinkel waar nu AP zit, dat was vroeger een grote supermarkt. En dan ging ik croissantjes halen. Totdat die mevrouw tegen me zei, ja, u komt eigenlijk dat croissantjes halen, maar dan kun je ze gelijk voor je klaarmaken hoor, warm maken. Hoe laat wilt u komen? Ik zei, 9:30. Dat was wel leuk. We keken ons ogen uit. Ja, en inderdaad, de volgende dag lagen ze keurig klaar, warme croissantjes. Ik zei, nou dat hebben wij nog nooit meegemaakt. Dus dat was toch wel een beetje een cultuurshock Ja. van Rotterdam, Nou, althans ja, Bergambacht ja, ja. naar Maar ik hier. ben wel in Rotterdam geboren. Zij wel, ja. Toen hebben we 40 jaar in Nieuwekerk gewoond. En toen in Bergambacht en nu hier. En nou zitten we hier. Ja. En dan blijven we maar. Ja, ja. Nou ja, u komt op mij over als heel tevreden hier Ja. in Nieuwbergen. Ja, dat zijn we ook. En u zei net, er moest per se een hobbyruimte zijn Ja. in het nieuwe huisje. Ja, Dan- en die is er. Nou, en dan ben ik heel benieuwd natuurlijk Oh, nee, nee. naar die hobby. Wiens hobby is het? Nou, we hebben alle twee hobby's. Oké. Nou, stel jij eens maar. Nou, toen werkte ik heel veel met klei. Maar dan gaat de plas een beetje zwaar worden aan je handen. En nu schilder ik maak kaarten. En dat soort dingen. Gewoon lekker knutselen en hobbyen. Vind ik Ja. leuk. Dus u heeft wel iets met klei en keramiek? Ja. Ja. Oh, ja, dan bent u vaker denk ik ook in Milsbeek geweest, bij de keramiekstoom. Ja, Ja. ging je ook altijd naartoe. Ja. Als we niet met vakantie zijn Ja, in ja, ja. september hoor, dan gaan we daar naartoe. En tegelen, dan komt Tegelen, vanmiddag op buiten tv. geweest. En, tegelen en dan, wat hadden we nog meer? Die man die pijpen maakte waar je op kon fluiten. Hij is dood, Jacob Ja. Slagger. Ja, van de Jacobslammer. Ja, van die Jacobson. Van het keramieke draaiorgel. Ja. Wat hij heeft staan Dat daar is mooi, binnen. hè? Ja. Daar zijn we heel in het begin van onze ongeveer zijn we daar ook nog een keer Ja. geweest. Ik wist niet wat ik zag Ja. en vooral wat ik hoorde. Ja, maar die man ging heel Nederland door, hè? Ja, Op alle markten van keramiek, daar was hij. ja. Dus dat was al sowieso leuk. En zij deed keramiek en ik heb toen ik hier kwam, had ik al zo'n hobby kleine stoommachientjes maken, miniaturen. Hè? En dus ik had een hele werkplaats en die staat nou nog steeds in de garage. Dus dan kan ik draaien, frezen en alles wat te maken heeft. En op een bepaald moment komt er wel een hoop rotzooi vanaf. Hè? Ik moet toch eens wat anders doen. En van een en het ander kwam het en uiteindelijk ben ik begonnen met modelbouw vliegtuigen. Ah. Dus ik vlieg ook in Wel, op de MC Venus. Ja, dat bevalt me dan prima. Hij is redelijk schoon, laat ik het dan zo zeggen. Ja. Iets schoner dan Ja. stoommachientjes. Ja, maar je hebt ook snippertjes hè, van metaal en andere rotzooi. Ja. Maar ik heb alle machines nog en ik vind dat heel fijn om te doen. Ja, als ik af en toe eens een keer een bui heb, dan draai ik nog eens een keer wat. Maar het merendeel, zeg maar 99% is het toch modelbouw. En dan naar Wel, hè. MC Venus. U voelt er misschien al aankomen? Nee. Nee? We mogen niks zien van de hobby? Ja, maar dat wordt mooi. Nou, ik kan wel even wat pakken. Eén machine. Ja? Ja, Ja, want die. en wat schildert u het Oh, liefst? gewoon wat ik leuk vind. Gewoon. Wat- Of aquarel. Of met olieverf, wat ik op dat moment in mijn hoofd heb.
En zijn dat dan landschappen of zijn dat ook Vaak heb ik een mensen? landschap. Vind ik of bloemen. Ja, Want dan kun je je hart ophalen, zo. toch? Ja hoor. En dan heb je ook boeken natuurlijk voor. En, maar ik vind het tegenwoordig ook wel leuk om zomaar iets abstracts te maken met kleuren. Dus u ontwikkelt zichzelf nog steeds Ik denk als... dat dat altijd wel blijft. Ja? Denk ik wel. Als kunstenaar? Ik weet het niet. Het is, ik denk het wel. Het houdt nooit op. Vind ik. En wat heeft... het is altijd een hobby geweest? Ik heb altijd als kind ook veel getekend. Kijk. Maar ja, dan blijft dat natuurlijk een beetje achterwege met ja, je gezin en alles. En ja. Ik heb hier wel een paar dingen hangen, maar... Bloemen hangen hier. En een boot. Maar dat is stof. Ik heb ook stoffen schilderijen gemaakt. Eerst stof verven en dan een schilderij in elkaar maken. Gaat ook. Stopverf ken ik. Stofverf niet? Stof. Stofverven? Ja, textielverf. Oh, op die manier. Ja, En dan schilder je ook op stof? die maak je gewoon. Ja, nee, je maakt grote lappen en dan knip je uit wat je nodig hebt. Oké. Hier hangt er een. Een boot. Uit Bretagne. En dat is met stof? Dit is van stof. Oh, wat mooi. Ja, die niet. Dat is gewoon aquarel en dit ook. Maar dit is stof. Maar u bent veel in Frankrijk geweest? Ja? Ja. En dan ging u eigenlijk altijd... Oh, dat komt wat aan. Oh, wacht! Ja, nee. Loop maar door. Loop maar door. Ja, zo gaan we wat zien. Wacht, misschien moeten wij dan weer even een stukje achteruit. Loop maar door. Jij was toch bezig Dat met... we, Nee, ja, dat is goed. ja, we hebben de boot gezien. De boot, ja. Ja, nou, het is vliegtuig 1 Wacht, van komt een er... aantal. Deze is in aanbouw, dus... Oh, die is nog niet klaar. Nee. Pas op de staart. ja. Dus dat is hem. Zo'n grote, nou hier zit de propeller, die is eraf. Om, Oh, wacht, en hier zit dan het elektrische... ja, dat is de aansluiting van de vleugels. Je duwt hem erin en heeft hij gelijk contact. En vroeger, of je kan het ook even met kabeltjes die je dat doet. Nou, en dan heb je natuurlijk de elektronica die er allemaal in zit. Maar om te experimenteren moet je de propeller eraf halen. Want als je met je handje Ja, gaat ineens draaien, dan heb je een klein ja, probleem. ik kende dat van vroeger. Dan moest je met je vinger dat ding een sweeper geven. Ja, gebeurt nog. En dan, hoor. en dan als, Ja. als het allemaal goed ging, dan... Ja. Maar daar ging het dus wel eens... ik kende ook van die modelbouw, die hadden dan zo'n Handschoen. ding om Ja. hun vinger. Of een dikke handschoen. Ja. Ja, bij ons op de club hebben we er ook een paar die zo vliegen. En het aanzwengelen, dat is best een probleem, ja. En nog. Ik ken ook modelvliegers, die bestelden dan in de kantine 5 pils. Ja, dat kan, dat is geen probleem. Maar Met 3 vingers. Ja, maar dan mag je niet meer vliegen. Als je bier op hebt, is het over. Hè? Dat zijn regels tegenwoordig. En Oké. vroeger ook. Dus, Nee, maar je wilt ook niet dat je eigen vliegtuigje de grond in boort. nou, liever niet, maar gebeurt wel. En nee, Dit is echt, u bent echt een knutselaar, hè? ja, dit is om in de- mee te in de- nemen. Hè? Ja, kijk, met stukjes, Ja. zodat dat allemaal beschermd blijft. Ja, En... ja. Maar wat handig. Ja. Nou, en als je dan in het veld bent, hè, gaat die vleugels erin en dan test je alles uit. En een ander vanwege mijn leeftijd gooit hem dan de lucht in, zoals dat heet. Ja, en dan mag ik verder sturen. En hoop ik dat die netjes terugkomt. Het schiet een beetje, hoppakee. Ja, En uw zicht is nog goed? ja. Ik ben pas nog bij de opticien geweest en die zei, voor uw leeftijd heeft ze uitstekende oogjes. Kijk. Nou, dat is ook wel makkelijk voor het rijbewijs dadelijk. hè. Ja, en als hij wat verder weg is, dat je nog ziet wat je Ja, aan het maar doen dan bent. kan ik hulp vragen hè, van de collega-vliegers. En dan zeg ik, jongens, gaat even niet goed. En dan weten ze, oh, hij moet even geholpen worden. Ja. Maar dat komt mij er nooit voor, dus ik kan nog goed zien. Maar wat mooi dat u Ja. ook nog lekker samen Ja, Zeker waar, nou al die hier jaren. kunt genieten. Ja, ja meer dan hoe lang is het? 55 ja jaar? minstens 55 jaar. Ja, Ja. ja. En nog steeds bij elkaar, Ja, met liefde. En soms is het een en keertje dit wat is een eigen minder. hobby, dat is best. Ja, dat is heel belangrijk. En elkaar ook de ruimte geven voor. Ja, zij hebben bepaalde middagen dus, dat ze naar haar hobby gaat en ik ook. Dan ga ik nou wel. En dan blijkt dan de hele middag. En zij heeft dan weer hier in de buurt wat kennissen die Oh, dan... jullie zijn er wel eens geweest in het OCB. Daar ging we altijd schilderen. nou ja, bij de OCB, pastoor. bij de, Jij bent daar een keer geweest toen met... Oh ja. ja.
En je moet eens een keer naar Wel komen, want dat is ook heel leuk te doen. En binnenkort hebben we een grote open dag in juli. Bij de Modelvliegclub. Ja, de MC Venus en nou, dan ben je welkom. Dat is hartstikke leuk hoor. Het is natuurlijk wel zo, en dat weet u als regelmatige kijker, het zijn altijd toevallige ontmoetingen. Ja. Maar zeg nooit, want het zou zomaar kunnen dat er een keer gevlogen wordt bij de Modelvliegclub. Ja. En meestal woensdag en zaterdag. Ja, meestal is het woensdag, middag, en zondags. Ja. zaterdags, 's middags en zondags. En dan zijn er wel wat leden die dan En wat leden die dan vliegen. Ja, en dan is het met vliegtuigen, drones, kleine drones, grote zelfgemaakte drones, heli's op brandstof. Dat is ook heel erg apart. Dus die moeten aangeslingerd worden. Maar die motoren van vroeger zijn niet de motoren meer van nu. Hè. Nou is het echt een beetje met een bougie erin en elektronica. En dan is het, dan moet je dat ding een hijs geven. En dan hoor je ook gepruttel en dan doet hij het.